Al sinds jaar en dag wordt er op aarde gevochten. En dan niet alleen om de laatste appel op de fruitschaal, maar ook op grote schaal. Oorlog. Zoals een eeuw geleden de Eerste Wereldoorlog. Toen die eindelijk voorbij was, werd de Volkenbond opgericht. Dat ging toch niet helemaal goed. De Volkenbond kon geen vuist maken en we kregen de Tweede Wereldoorlog te verduren. Toen die ellende eenmaal achter de rug was, werden de Verenigde Naties opgericht. Om als beschaafde en intelligente landen onder elkaar nu eens echt conflicten op te lossen door te praten. Diplomatie. Geen kogels, maar babbels. Inmiddels zijn 193 landen lid van de Verenigde Naties. En dat zijn eigenlijk alle landen ter wereld behalve Luilekkerland en Kookeiland. Wanneer er toch ergens oorlog dreigt te komen, dan is dat een zaak voor de VN-veiligheidsraad. De Veiligheidsraad kan sancties instellen tegen landen en zelfs militair ingrijpen. En dan komen de blauwhelmen in actie. Ondanks de Verenigde Naties zijn er sinds 1945 toch nog wel wat conflicten geweest in de wereld. Maar het had nog veel erger gekund. En daarom is het maar goed dat we de Verenigde Naties hebben. Want hoe harder honden blaffen, hoe minder ze bijten.